Het atelier van schilder en kunstenaar Jensje Popma is het weekend van een grutpad leeghellen. Popma had al zijn werk onder de stichting Nijkleerster schonken. Daarmee is het de eind van zijn atelier aan de Potmark in Ljout. Nijkleerster die zal dus van het werk wat hier in het atelier is, die zullen dus ten gilde mij ten koste dus, of tenminste voor Nijkleerster. Hè. Dus het Nijkleerster, ja, dat had ik geld nodig. Bij stichting Nijkleerster binnen ze nog altijd uit de schroeven. Nou, dan moet je het van de ene op de dag ben je eigenaar van een heel soort kunstwerken en van een pand. En dan begint wel het praktiseren van hoe doe je dat? Verzekeringstechnisch, ga je het verkeepje. En Jensje Popma het steeds zijn van ik skink het je omdat je me ten gelde maakt je kennen. Van maakt je er geen museum van of maakt je er geen bewaarcollectie van, maar probeer je te verkeepje, probeer je het pand te verkeepje, zodat wij als Nijkleerster weer heel hebben te investeren in ons toekomstige pand. Het werk wordt al even verkocht en de opbrengst wordt gebruikt om een gebouw aan te kepen, bedoeld voor het vestigen van een kleerster in Jorwert. Dat moet een centrum worden voor bezinning en meditatie. Popma vindt zijn centrum in deze jachtige tijd heel belangrijk voor mensen. Een centrum zoals dat Nijkleerster dat opzetten wil, wordt belangrijk. Dat er een stiltecentrum is waar je mediteren kan. De stichting had goed €2 miljoen nodig voor de realisatie van het kleerster in Jorwert.